naar het kamp. Ben je er klaar voor? Vraagt meneer Cohen. Ja, alleen even mijn schoenen aandoen, zegt Laila en ze gaat op de grond zitten om haar veters te strikken. Wilt u binnenkomen? Vraagt Laila's moeder aan meneer Cohen. Mama, daar hebben we geen tijd voor, zegt Laila in het Arabisch. Dank u, maar de taxi staat te wachten, zegt meneer Cohen en hij knikt vriendelijk naar Laila's moeder. Zorgt u dat ze voor het eten weer thuis is? Vraagt Laila's moeder. Natuurlijk mevrouw, zegt meneer Cohen beleefd. Laila's moeder glimlacht, maar haar ogen staan bezorgd. Ze kan nog steeds niet helemaal begrijpen hoe haar dochter van 11 ineens beschikbaar kan zijn om een man van boven de neus zit. Maar toch moet ze lachen als ze ziet hoe Laila opgewonden opspringt en de deur uitrent. Meneer Cohen en Laila stappen in een speciaal busje voor bejaarden dat op hen staat te wachten. Er zitten nog 2 vrouwen in, die duidelijk zo doof zijn dat ze ineens doorhebben dat ze hardop rollen over meneer Cohen en Laila. En een oud mannetje, telkens in slaap valt en dan weer wakker schrikt van zijn eigen versnelling. Ik heb een hekel aan oude mensen, mompelt meneer Cohen nukkig. Maar het is wel een stuk handiger reizen dan met de bus en de trein, zegt Laila en ze kijkt naar buiten. Hoe lang voor we in Westerbork zijn? Ongeveer 2 uur, zegt meneer Cohen. Westerbork ligt helemaal in het noordoosten van Nederland. Dus u denkt dat meer daarheen is gebracht? Ja, dat moet wel. Als we hadden geweten dat meer 1,5 kerststok had, was ze gelijk doodgeschoten. Dus dan moet ze samen met Esther naar Westerbork zijn gebracht. Laila knikt en kijkt naar de voorbijrijdende auto's. De bus is de snelweg opgereden. En u denkt echt dat we in Westerbork kunnen uitvinden wat er met Mia is gebeurd? Vraagt Laila hoopvol. Meneer Cohen zegt. Ik heb het je al gezegd dat ik dit niet weet, Laila. Maar ik denk dat als we ergens een kans hebben, Westerbork de beste plek is. Meneer Cohen kijkt Laila bezorgd aan. Maar ik kan niets beloven, Laila. De reis ging sneller dan meneer Cohen dacht. 1,5 uur later staan ze op een groot grafstel omringd door bossen. Dwars door het veld tot de lange spoorweg. In de verte staat een eenzame wagon op het spoor. Het is vredig en stil. Alleen wat vogels chilpen vrolijk om te laten horen dat de lente weer is begonnen. Toch voelt Laila zich alsof er een zware steen op haar hart drukt. Het is hetzelfde gevoel dat ze heeft als ze op het punt staat om naar een begrafenis te gaan. Westerbork, best meneer Cohen, en ze wandelen langs hun spoor tot ze aankomen bij de groep mensen. Tot ze aankomen bij het oude houten wagon. Van de andere kant komt de groep mensen aanlopen. Ze worden geleid door een gids. De gids ziet er net zo oud uit als meneer Cohen. Hij heeft zoveel rimpels dat hij eerder op een oude bloedhond lijkt dan op een mens. Mijn naam is Elliot Bramstein en ik ben uw gids vandaag, zegt de gids met krakende stem. Weet iemand wanneer en met welk doel dit kamp is opgericht? Door de Duitsers om Joden te vermoorden, het kereltje met het gezicht vol sproeten. Nee, mis, schreeuwt Elliot de gids. Dit kamp was een doorgangskamp. Hier waren alle Joden verzameld voordat ze op transport gesteld werden naar werk- en vernietigingskampen in Duitsland, Polen, Oostenrijk en Tsjechië. Maar, roept het mannetje en hij steekt wijsneuzerig en knokkige vinger in de lucht. Wat niet veel mensen weten is dat dit kamp als vluchtelingenkamp is opgericht in 1939 om Joden die gevlucht zijn uit Duitsland op te vangen. Zelfs toen de nazi's er een doorgangskamp van maakten, zaten er nog Duitse vluchtelingen. Vanaf dit kamp zijn meer dan 100.000 Joden en andere slachtoffers van de nazi's uit Nederland naar de kampen in het oosten getransfereerd. De meesten zijn niet teruggekomen. En ik kan het weten, ik heb eerst als jongen gezeten als vluchteling en daarna als gevangene. Een ongemakkelijk gevoel bekruipt Laila. Was dit echt een vluchtelingenkamp? Ik denk dat alle mensen die hier naartoe moeten zijn gevlucht voor de verschrikkelijke nazi's. Ik denk dat alle vluchtelingenkampen waar zij heeft geleefd. In Libanon, Griekenland, het asielzoekerscentrum in Almere. Ondanks de slechte omstandigheden voelde ze zich in elk geval veilig. Ver van de oorlog in Syrië.
Maar wat als de slechtspringers naar de kampen waren gekomen en die dan onbepaald tot de gevangenissen, waar ze nooit naar deze uit zouden zijn gekomen? Een groep mensen volgt de gids die op Haken verder loopt. Laila en meneer Bruin staan bij de veewagon. Lisa Polak, 63 jaar, 6 april 1943, Schulenburg. Wat is dat? Vraagt Laila. Lucas de Pinto, 31 jaar, 6 april 1943, Schulenburg. Dit zijn de namen van alle mooie Joden en andere slachtoffers van de nazi's, zegt meneer Bruin. Sarah de Pinto, 4 jaar, 6 april 1943, Schulenburg. Deze plek was het begin van het einde. Zoveel onschuldige mensen zijn vanaf weer dood ingejaagd, zegt meneer Bruin met trillende stem. Zoveel haat en waarom? Samuel Bleeschouwer, 12 jaar, 6 april 1923, Schulenburg. Met dit schok beseft Laila dat ook de familie van meneer Bruin en mijn familie van een veer dood moet zijn gegaan. Ze buigt haar hoofd en denkt aan alle slachtoffers. Aan haar vader, haar moeder, haar grootouders, meneer Bruins familie, aan Mea en haar ouders, Peter en de mama, vrouwen en kinderen op de foto's met de hele sterren. Ze denkt aan iedereen die er niet meer is. Iedereen die het slachtoffer is geworden van de vreedheid in de wereld. Meneer Bruin wijst Laila waar vroeger de barakken stonden, waar de gevangenen in sliepen. Ze lopen verder tot ze bij het einde van de wereld komen, waar nu een groot monument staat. Meneer Bruin pakt een kind en legt die op het monument. Dat is u! Dat is een oud shirt gebruikt. Joden leggen een steen op een graf als teken dat ze op bezoek zijn geweest. Zo eren ze de overledenen en laten hun weten dat ze nooit zullen worden vergeten.